Ayana, mijn lieve vader. Man, raden gebleven land. Het mama die warm water en die sout gereed gemaakt. Ik heb met papa gaan gaan. Ja, pa, nou niet bij mij. Die geld gegeven is zout ook of niet. Maar hij moet gaan bekleiden. Terwijl hij niet gaan bekleiden, niet. Dan moet ik nou waar geld gaan krijgen. Kom maar kijken of hij geld heeft. Hij van, ik moet nooit geld niet. Ik vat hier geld. Waar nu ga je kijken? Kijk, nou, je was nog net aan het zeggen. Waar, hoe ga je Ontmoet zo kort. Papa, kijk nou, Jade, maar mama laat gaan. Ja, man is een geld wat die aangeraakt die. Ik heb opgestaan en ik heb hulle gewys. Maak die saak op zijn of vallen as in baie ways. Ik sak en op ek nie en ek word verbeter.